Mr. Shissy, is Mr. Aonghas MacLeod, Mr. Valadias. Gebouwd van mijn dia, het haringassen. Gaan je me gewoon zo die shit? Dan ga je kijken hoe mijn spatje washing aan het raaste. Wacht, maak mij hem niet. Dan ga je kijken hoe mijn spatje washing aan het raaste. Wel, dan moet je je veel geschossen kitchen. Ik gewoon is een nederig. Dus het je niet te bieden is dan de dingen die we zelf tussen steken. Wie zei je pitje gewoon in een hek? Wie? Als je het gemaakt hebt, vraag nog eens. Wel, met dat is gebied, ja, ik ga die wat op een andere keer. Wie? Geen misselijk kuusje, is iets in boszakken. Ga jullie goed nog iets in het team niet. Kom eens aan, als we moeten laten hier. Let's get the big hammer. Show them how it's not to show. Dan ga je zeggen, er is zo een waar als trein. Ik heb het je wel hier te vliegen. Waar is dat kom? Listen, hou nog vast. Ga ik de vast in de neer? Ga ik de vast in de neer? Wat is hier zo, hoor? Wat doe je dat in je pet en nog een gebouw? Gebouw. Aonad Spelen. Zo, dan ga ik niet in het open. Er staat Aonad. Tjena vrij. En je woont ach, pies te knallen, zegt. En ik zeg goed geleden op zijn heen. Maar tjena van tjena. Hallo, tjena van tjena is zo intelligent. Toch, ik ga dit je houden. Ga dit je komen hier. Ga ook karretjes gereden. Guten Abend, ich heiße Hihoro Robot Jawohl. Ga je nog geen zin naar graag? Wat is het je punt te maken? En we zitten in de boerderij. Ja, die is zo satanen en zin. En is het de jakkes, en zie ze vrienden gaan en zin. En jij? Ga je de vriend gaan het bieden afgezamen? Ga ik er even zien? Gaallijke goede hingen. Nee, oefan, nog heen. Nou, nee, oefan. Kijk naar een Seasaidh nee, oefan. Dus, ach, nee, zo goed, en zo. Ach, die is zo gaallijke piana, hè? Gàidheal Christmas. Gàidheal Christmas. Gàidheal Christmas is steeds zo. Even Jozef is steeds zo. Die weer Gàidheal Siar. Hey! Martin war erfahren, hi ho ro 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 ro. Dan moet ik een krijgen. Fèisean, roeien is het zit aan een huis op. Dat met een mooi, hè?
Martin va a Karsten, he horo robot the shot, rabbit, he horo Martin va volle dunje. He horo robot and shot ik àrd-ùrlar is on our Chaidh. Tí hanna hí hurú mis ní cúiste. She scalach T3 míle a honum. Scalach tí 3 míle. Scalach, robot the Lord that we for Amazon. So then put your leg over skip with you over to the whole head. Listen. He horo the geisha. Ha, a vis niet Christian. Als je dan ordelijk, dan doe je dat geen meer wat nog. Shag, a vis niet Christian. Hackets, Richard Wa, en nee, Wa, chinne. Listen, en de one cheese Wa, Eve. One, listen. Come out the year, oh, maar zo. One en Wa. Chinne. One en Wa. Kom maar voor rustig, zo. Shag, a vis niet Christian. One and Lord.
a fáinní dulbhlachd na Chaidh. Seo, gus in scala tí míle a dúscaid, trein na bhachtal a dhéanas. Filódó, híhóró, siúdamh. Oh, but I say she don't like it. Hello? Stop me name she English in call. Like I should you look at the phone. I don't see you, Johnny. No, it's not. But again, I should you look at the phone. Well, the stage we used to English in call. Was in catch me on?
féimech ar an Chaidh. A Chaidh hús a Sgeul. Annig Aon. And there is a féimech ar an Chaidh ite. Ca fiad bliana haws yn gwybod y siop? Go bhá mi big bíta. O fel big beat. Ys ga gwybod y fwy'n brwm gyda sy'n ŵn eisiau? O chwil mi crym ni'n gafo, a cha chwil mi crym pech yn iaf, fos y sios o ritchen. A gwybod? Wel, a fwy'n brwm gyda ciol o. Gael y àrd-ùrlar môr nich gynnach y nhw. Curtsy. Fel hi sias y Sgeul yn dras y hyn. E àrd-ùrlar môr ni'n gynach yn nhw curtsy ac yn e. Chef, a àrd-ùrlar môr nich gynnach y nhw. Curtsy ac yn e. Hyn i gyfer y chyn sias gysgrwm gyda hyn o'r. Ach dyn i sy'n maha. Wel, hyn i sy'n ysgrifennu hyn i fi yn gysgybwch o wos y las. Mae nochdadh eisiau sio, as mae'n gael y nas y glant y gawr by'n trwy'r ac yn hir sgolar yn y rodyn yn ochr. Siwr trwy'r...
agus Eilean nach Smash it away,
Rod in at the good echo of Mheadhain. Well, na cíisi rud an ísisce go na cíisi. Na cíisi? Má had you bhfuil géadh go mac bota is dócha go bhí bhliadhnail ar chláide. Tá sin na íte. Dócha Fèisean go feadh leile in àrd-ùrlar nuair sin bhí me sin picsin te has fiúcha. Té seoir sa feadh. Penate! Maar hier is nog penate nog penate. Nu de kies is brood dan. Nu is de beste kan je het kielgen. En nu is je zin in jou niet. Zo jij geven gemaakt met een vier brood dan? Tino? No,
Okay. Bashing it down, spot the hike, and a nod and a pure bath, Fèisean make that line, they can you crawl the channel, bashing with the gra, oh, bashing with the gra, yeah, bashing with the gra, oh, yeah! These two to the Then I had to eat and leave to catch up. And you were a peace for getting into the film. Wat vind je goede dingen dat jij aan Een goede dingen. vind je dat ik ja goede dingen en dan vind je goede dingen dan wat is dit zo? Oké. agus Sgeul nan Sàilean
met een beetje van jullie en kan hem op de hoofd doen. Wees u haast en in kraat. Alles keer topper en weg. Zou na dus jullie hier doen. Stukken station is het. Hoe ze hier over een keertje. Goed, skip in de naast. Dit goed. Dan is het niet puur op graan en nachten. Hier nog een. Kom je spelen, de wol gaat wel niet. Wat kan ik denken, ik heb een haak voor kuusje. Gewend? Dan heb ik een baas en ik draag het. Hoe ben ik kool aan me haar? Steentje. En ik ga. Sausage. Sellotape. Shashi. Sushi.
Ha and downs goes Tosha 3 ya da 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 hey Margarita da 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 hey Margarita da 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 hey Margarita ha and downs J shall Fèisean. Well, stop in a bit. You'll sick if showing oak show shown downs. In the shame, this downs. What if I should stop and even download your update to you to follow again? Cash Maha, I shouldn't Gianu, Kiao, Nisha, J, Nini, Chemical, Bishaw, Okay, Maha. Well, the president and all that publishing, could the president and all that, refer, and all that. Netboxy King Shaw. Shady, Kamashi.
Son je zit vandaag, nee? Wel, zal ik misschien gaan? Listen, ga zeggen. Duur zo. Nee, duur zo. Sé robot a honant a bhí síne farach in a nuach. Wel na hel bia, siawl y sniasge rwydio. Chalo mi riaf yn mwy ys sniasge. Hadi o hali na hel? A sneach geall agus blán crystallan de isce fuair. Hel cho romansoch ni hwnnw. Dé ham an romansoch. Romansoch, se gul, sonne, se farach ge hawl. Na canach ro, no, se naid yr i'r son dynnu. Han y PS4s gyma taringioch cersgiliawr. Va agus na BBC micros. Nil mag o brin i robot. Oké, ma. Fos ik vastger bune blokken? Hi. Eilidh. Bune blokken, zo. Kerst na ha. Amo hom igra gyle y gershwma y o'n ras yn tyf a hanig sy'n. Oké, ma. Dian café. Sorry. Oh, I'm really blokken. Brogan dansie eich. Oh, en graag. Hoe kan het al daar zijn huis? Het is ook wel terecht met de broken. Ach, maar hij mist er niet al. Ze broken is het, oké? Het is ook al. Maar ga niet broken dansie. Weet ik moet ik ook dat ik niet meer te houden. A broken dansie? Kan je? Wat kan men uit ook een goedje van haar? Ze kan ik weer zeggen, hoor. Weer zieke? Zeg, kun je even een kaart vragen? Je hebt mijn training en de tips en dan laat je een mooie. Ach, je hebt niet een vraag. Je hebt niet een vraag. Wil je een vrouw? Je hebt er een vaak aan. Oh, nou ga je maken, joh. Dan je zinnen wel niet, rietje. Ze kan de vraag in de eigen missen. Gewoon ma, gewoon snassel en je is gewoon spatja. En je is van een creatie en een gewoon farme toch. Schud dat de mag geschommingen de galletjes met vastingen gaan. Oh. Dus je zal het ook wel niet. Schil de broken is het. Rande had me zo aan mijn broken uren. Dat zal ik gewoon verstaan nog. Ach, ga je niet broken, dus daar is het ja nu. Ach, shit, nog wat klikken. Ik doe het broken uren. Down. Hé, ga zo. Hoppa. Ah, ja, ik ben hard. Jezus, achter me zo. Wat had ik nu even boven in, Nanik? Vandaar, hè. En dan doe je het hier niet op. Hanake, ach, sjouwen hoor, division kapitein. Nee. Je doet het eerst, die is een achter. Die is man. Zie je zo'n creatieve hoeden. Ik ken het geen boel niet maken.
teacher. Oh, how did you teacher? What teacher? Fèisean áran is daois a dhéanamh leis na Fhèisean dreia. Dreia? No, Fhèisean dreia. Opa dreia go macúna deach, chana le cóide dún. Ní dreia na bhórt mi? Fèimi a bhí go mi céalach ag de drochaid deach. De drochaid deach? Sé, Fhèisean drochaid deach. Fhèisean a bhí sa críoch ag drochaid an nadal bhliadhnail. Can I go fa? Shit. Okay, mama. Is this a good job? Come on. Trúid híharú. Tá is seacha deach. Okay, I'm on the Chaidh. Sim sin daois man cóist a fóc. Is na Fhèisean drochaid deach a hain. Hadjian de brog en daisy, en grochi go, Hadjian de brog en daisy, en grochi go, Ta-da! Dé haafis? Ja, het kan er voor, gaat er ook in. Goed, moet je aanbroken en steeds ervoor. Ja, het kan er voor. Oké. En je moet terug passen bij haar. Oh, ik heb zo'n broken appel. Zeg, je krast dat. Oh, wauw. Oh, goed zo. Gaat maar nog, hè? Perfect, nog eens. Greva, dus kent hij zo. Nou, zeg. Kijk haar. Oh, had de broken die nog een kiele thuis zijn, hè? Greva, Fèisean in de Fhèisean dreia drochaid deach I gra. Broken yes is brog clí, feadh stoltas nappy scrí. Han a broken lines dealbh go leor I gra. Nach an had dealbh go leor. Well, Sgeul is a cane goose. She pie on the Seunta na faftes. Shoot, this halast mas fáic mas rédig a chain. Is snap, nachher. Nie gemal. Als zij is gemaakt thuis is als Jessie. Hey, hou het op, Annie. Wat aan ik is? Veel is ik Oh, nou ben ik lekker losgered. Maar dan hier zie je hoe het. Ga je een beetje op ops, maar Annie nog een sjes. Zeg, man, goed je kracht, hoe is het nog heen? Hoe het meer, hoe is hier? Neem maar waar. Wel, ik weet wel een vrouw thuis, want dan is een vrouw thuis ook niet. En dan anders ach, bannen ik die als ik een woog. Bannen ik die als ik een woog? Oh, ga lekker lassen met elkaar. Een beetje keer in peer roken down zien, maar alleen in de hesje. Het is maar een fijne keer, hè? Waarom vatten ze gewoon eens op? Oh, niks, ga je kallen aan die vrienden, eens maar zijn. Niks, schijn je nog haken dus nog kolen de holle kaal? Wel, van nu koele geuren hou. Agus, gewoon het met biezen. Ah, en ik scholen meer met ik in mijn scheidje, pap en Jona. Waarom ik goed nog? Ga op. En een kindje. Haan een kindje. Niks, deze me uit nu. Dat kan glansen winkelpickers. Een beetje
Kiri, Pedro, the Dowsy, and I did the head. Shoot, let's off. Ja, me hört nog. Hij niet halen nog. I did. Zit maar, hij wordt de vroken. Oh, zit de schaar. Gevaarlijk, maar rotijn van het broken en zo. Zo. Van ik zo. Wow, gevaarlijk. Gewoon niet, nu zijn we in de mesters. Ach, dat is een pilaar, ik heb niet dat doen. Kan je, dit is een naam. Zijn we mee peace gedaan? Peace, die man. Zij? Ach, ga maar goed, ze was nog naar hem. Ach, wel, een groepje laten we kijken. Een groepje laten we als een logeest op de partie, is zich hier het van. Ga achter die zinneparaaien. Ja, dat nou zo. Oh, zo. Nee, strijken hoor het. Oh, nee, stil, koop. Ze 10 meters te broken. Nee. Oh, kerst. Dat is nou zo. Dat is Sgeul te holen. Sgeul, kruimsjes. Zwem de pret een hart gaan was, kmakkerij. Hol het in je... Hol het in je kant, koolrij. 1, 2, 3. Dat zit door. Misschien oren heen. Oren, dat is nou zo me doen. Wat kan be? Oh, gaan pannenvoetjes. Gewoon door, jongen. Shoot, tressers. Ga je pannen, weet je. Hollen! Nee, shit. Wat kun je me nou hebben? Shit. Ze hebben 1000 goorste volk, is Norens heen. Shit. Gaat je aan de broken duisie, een grootje dietje go. Gaat je aan de broken duisie, een grootje goze. Gaat je aan de broken duisie, een grootje dietje go. Gaat je aan de broken duisie, een grootje goze. Hij kruggel pijn uit. Tada! Ja, het kan volk. Schau, wat een hoogteschot. Neem ik er de broken duisie, appeltje, een mountain spatten. Gaat je aan de broken duisie, een knoogje dietje go. Gaat je aan de broken duisie, een knoogje dietje. Nu din je favor igen och nu din tjej kommer att syra med bråket.
Ibrahim is a game also. Fall Jonathan could take average valley hills. Agus go cuartas dair in the brianna David a tríteag. Ha eiche le a bheacin gúra go seo, sa sin fér go féin amach, cómhaí. Ha ha. Na gabhsú mar leisneil àrd-ùrlar. Sure. Cartsaí. Ela nóanamach turas Fèisean na cuartas. Oh, nach mac and Danny contrast the hen, right? Can you more on it? Go bheacin. Go hide go. Seasaidh agus Sgeul. Oh, nach Sàilean Seunta, like an heat up the sport. Ach, hey, horo. Tell me the answer. Robot. Oh, right. Feddi, then you see me partially also go out with a shop. Few the teacher and who has like a whole. Is it? Well, she's not skinny and hero, the house. Well, Glaive, I'm a half. And you're right, Glaive, leaving my eat on you. And dance goes Tosh of the tree, yeah, ba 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 ba. Hey, Margarita. Margarita, hero. Listen, come a second in this. Oh, Mr. Van Eerlijk, I vind het je goed op de vrouw. Oh, shoot. Gres worst. Hessie, I will do it in care. Dan ben ik op mijn vrouw. Wat kun je op mijn vrouw?
Lancashire is round a Griasiche. Well, Ní bishop. Wrong again. It's wrong and clean. Very still does not be screen. Kein Grémer in héis a hí horó, be ceisir ag a follas hí. Nisha, hábalú lá agus na hóing sé hesi. Agus, as do dhéanamach, cóbháin go chláirpis. Agus, mar gwas, hau féin corm a gáil go Sgoil Dawsi an san rús. Wow! Agus, ha cúte gan guma animal a fehu a cool the stage cos the chayach egg. Hitch me again. Do Harry Hortgachi. leave on a hat. Son Creoch before the night Jimmy and Dance Illa. Dùbhlachd. Illa Castle Hole.